Ja, daar staat best wel wat te gebeuren. Er komt een nieuw album aan. Ik verhuis naar een nieuwe platenmaatschappij. Komt een nieuw album aan. Eerst een nieuw singeltje. En daarvoor ga ik waarschijnlijk naar het buitenland. Maar dat gaan we volgende week, weet ik dat helemaal zeker. Als ik het weet, dan weten jullie dat ook. Maar betekent dat dat die single in het buitenland wordt opgenomen? Ja, die single die wordt in Nederland opgenomen. Maar de videoclip van de single die moet wel in een ander land opgenomen worden. Want het liedje gaat over een ander land namelijk. Welk land is dat? Dat is best een stukje weg. Best ver weg eigenlijk. Vertel. Nou, het is, ik denk ongeveer een 600 kilometer rijden. Nee, het is best een heel mooi land. En een land van, waar ook heel veel liefde is en waar je veel romantische brugjes hebt en dat soort dingen. Dus dat land. En hoe gaat die single heten? Nou, daar zijn we dus over in discussie hoe het liedje moet gaan heten. Ik heb een vrouwennaam in gedachten en hun hebben het land in gedachten. En ik heb daar gewoon een vrouwennaam bij. En wie trekt dan uiteindelijk aan het langste eind? Wie denkt u zelf? Gaat gewoon een vrouwennaam. Die vrouw. Het gaat gewoon een vrouwennaam worden, ja. De single wordt van het nieuwe album getrokken. Alleen, mensen krijgen eerst de single en dan het album. Nou ja, ik heb inmiddels, ik denk een kleine 33, 34 demo's liggen. Waarvan ik zeg, die zijn allemaal goed. En dat is natuurlijk niet zo, maar ik vind dat van wel. En dan ga je met een team mensen beslissen van, nou, die wordt het wel, die wordt het niet. Maar ik wil wel weer 15 tracks op een album hebben. Dus wel weer gewoon een dik album. Geen 11, 12 tracks wat je tegenwoordig ziet. Gewoon je fans verwennen. Ik heb nu meegedaan aan een muziekprogramma waar ik ook wat Engelstalig heb mogen doen weer. Het beste zanger van Nederland. Ja, en daar heb ik dan toch ook wel veel reacties op. Dus misschien op deze plaat ook wel weer iets Engels. Misschien. Maar wordt dit weer typisch Frans-Duits, dat album? Ja, ik merk nu met de laatste single, Ik Laat Je Nooit Meer Gaan, dat mensen echt zoiets hebben van, joh, we misten de Frans-Duits sound. Ja, je bent toch een beetje aan het zoeken, aan het kijken van, joh, wat wil ik wel, wat wil ik niet, wat kan ik wel, wat kan ik niet. En bij deze is het toch wel weer wat mensen van mij gewend zijn. Ja.